Ik ben treinspotter Rink en mijn hobby is treinspotten. Nou, ik maak meestal video's. Plaats ik het op YouTube, eventueel nog wat editwerk en dat maak ik dan, plak ik alles achter elkaar rond en dan haak ik een mooie video. Ja, want hoe groot is die leefde voor trein? Nou, eigenlijk wel 100%. Je hebt niks voor eigenlijk. Behalve familie dan, maar dat is ook heel belangrijk. Wist dan ook heel vol over trein? Eigenlijk zal ik gewoon te prutten. Want ik weet natuurlijk hele prutten. Dit is dus een hele snelle trein, heel nij. Deze keer aan ik mijn ERTMS rijden. We hebben van een peerstijl een testritten hadden. Zo vier ik weet. Want ik denk echt dat er misschien wel meerdere treinliefhebbers binnen. Maar dat ze het net al eerder waren. Bijvoorbeeld om groepsindruk van horen. Dat vind ik echt belangrijk om te laten weten dat als het een hobby has en dan was het gewoon graag uit, dan mag het echt wel laten doen. Want het is gewoon belangrijk dat dat echt gebeurt. En net als ik gewoon steeds met bluffs van, dan ben je er een beetje een geheim mee bezig. Nee, dan mag het gewoon uten als het graag wil uten. En net denken wat oren vinden, want dat vind ik belangrijk. En dat is echt iedere boodschap die ik kon je horen jou.